welkom bij mijn concert. Als het lied. Oh shit, je hebt bloed. Prins, gratis? Ik weet dat je doodgaat, maar ik wil gewoon bij je zijn. Ik moet je helaas mededelen dat de kanker is teruggekomen. Nee, dat kan niet. Ik was genezen. Als je begint met de chemo nu, dan heb je nog kans om beter te worden. Dat is toch hoopvol. Ik heb al tegen je gezegd, ik wil geen chemo. Ik wil leven, maar ik weet gewoon niet hoe. Volg je gevoel. Elke traan op jouw oog.